tweede. Dus ik wil ik jongen.
2 minuten zijn voor de nummer 5 van PSV, Ike Gilbers.
voor PSV de nummer 10, Mike Hammer. Afdeling 15. Doelpunt gescoord door nummer 15, Justin Berflo. Dat tweede doelpunt, 8-16.
na tweede helft van de wedstrijd BFC tegen DSV Rusland 9-16.
Taiwan aangebracht door VSV. What the fuck is dit? Show for the show to the comment.
Open CD nummer 10, Vega Hammer. Så afslutningen 19.
Doelpunt PSV, scoorde nummer 15, Kiekers, 6 doelpunt. 17-26.
Doelpunt DSV, gescoord door de nummer 6, David Oldenburg. 1931. Goede bal. Schade wist je nog niet. Ik zou mijn Jan de Jong van de pannen. Klapje, als we steeds 11 doelpunten gebeuren, is er zeker. Het is heel zeker. Dat is normaal. Ik denk wie vaak hebben we dat ze in de pannenkoek is.
En we gaan ons meteen opmaken voor de prijsuitreiking van Women of the Match. Dat zal gebeuren door Karel Lugersen. De prijs voor Women of the Match gaat naar de nummer 3 van deze DD, Rachel Elsbroek. Negen. Geen beetje We hebben